Goedemiddag iedereen en weer welkom op ons wekelijkse bijeenkomst met Tom en mezelf. Dit webinar is georganiseerd door WH Selfinvest en ik ga hier ons product FreeStocks bespreken. Ik ga eens kijken naar de mensen hier aanwezig. Ik denk dat de meesten onder jullie mij wel ook al kennen. Mijn naam is Evelien en ik werk voor WH Selfinvest gedurende 3 jaar reeds. Dus in dit webinar gaan wij FreeStocks bespreken. FreeStocks, wat kan u daarmee doen? U kan daarmee aandelen en opties commissievrij verhandelen. Specifieke aandelen, namelijk enkel de Amerikaanse aandelen. En ja, uiteindelijk, ik heb het al gezegd, het grootste voordeel van FreeStocks is dat u deze commissievrij kan verhandelen. Ik denk als u naar het aanbod van commissievrije brokers of neobrokers gaat kijken, dat u niet goedkoper gaat vinden dan FreeStocks voor deze producten. Dus kijk zeker eens naar onze website www.freestocks.com. Kan in het Nederlands gezet worden. Hier ziet u deze mooi voor u tentoongesteld en kan u alle informatie gaan bekijken. Uiteraard het belangrijkste, als u interesse heeft, leer zeker het aanbod en het platform kennen via een gratis demorekening. Kan u downloaden hier bovenaan, op deze knop te duwen. Onderaan vult u uw persoonlijke gegevens in en u krijgt voor 1 week een gratis demo-account. Deze service heeft u 2 keer, dus u kan voor 2 weken het gratis demo-account uittesten. Als u dan helemaal overtuigd bent, uiteraard open een rekening, gaat zeer makkelijk en u kan 2 dagen later, 3 dagen later beginnen traden. Uiteraard wens ik ook graag onze partner Tom Lassing vandaag voor te stellen. Hij gaat het uiteraard hebben over wat Donald Trump gisteren allemaal besproken heeft en wat dit als impact heeft op de Amerikaanse aandelen en meer in het bijzonder in Unilever. Tom, ik ga u het beeld geven. Heel mooi. Ja, daar is hij. Nou, dankjewel Evelien. Ja, ik ga het hebben over Unilever. Maar voordat ik dat doe, wil ik eerst even praten over wat er allemaal gaande is natuurlijk in de Verenigde Staten met Donald Trump. Die importheffingen die hij heeft ingevoerd voor alle landen behalve Rusland, die hebben een impact. Nou is het even de vraag of ze genoeg impact hebben om de wereldeconomie in een crash te doen laten eindigen. Maar het is wel belangrijk dat we daar toch op voorsorteren. En Unilever is een van die aandelen waarmee je dus kan voorsorteren. Want als we kijken naar andere aandelen, een Apple bijvoorbeeld heeft gisteren 9,25% verloren. Kijken we naar Darling, die we vorige week hebben besproken, 5% verloren. Shell 4% verloren. Tesla 5,5% verloren. Dus dat zijn nogal wat klappen. Toyota ook 5,2% daling. Dus je ziet, dat heeft een impact. Nou, bij welke bedrijven heeft dat de meeste impact? Dat zijn bedrijven die exporteren naar de Verenigde Staten. Een Toyota, ja, die is heel erg belangrijk dat die de Amerikaanse markt kunnen benaderen. Want die hebben echt auto's die helemaal gemaakt zijn voor de Verenigde Staten. Dus alle auto's die elders gemaakt zijn, die dan vervolgens Amerika binnen moeten komen, ja, daar gaat dus een flink een stukje importtarief op bestaan. En daarmee worden die auto's een stuk duurder. Dus voor Toyota een vreselijke zaak. Bij Tesla natuurlijk niet, want het is een Amerikaans bedrijf. Maar Tesla heeft het probleem dat alle andere landen nu zeggen van ja, dat is het eerste bedrijf waar wij natuurlijk niks meer mee te maken willen hebben. Sterker nog, ik wilde helemaal die aandelen zelf niet bezitten. Maar een auto wil ik helemaal niet ingevonden worden. Dus behalve als je mij cremeert, dan wil ik wel in een Tesla gecremeerd worden. Want dan is die er ook tenminste aan. Maar voor de rest hoef ik geen Tesla meer te hebben. Dus dat zijn allemaal dingen die als belegger is het natuurlijk van belang dat je kijkt van oké, hoe ga ik nu om? Nou, heb ik gisteren met Harm van Wijk, de collega, heb ik een masterclass degelijk beleggen gehad. Een heleboel dingen waar je aan kan denken. Maar één van die dingen, als je in aandelen belegt, is het nu de tijd om naar de degelijke aandelen te gaan. En Unilever is een degelijk aandeel, ook een heel behoudend aandeel, want eten moeten we allemaal. Nou, Unilever is dan wat dat betreft ook wel een flink groot bedrijf.
Het is een Engels bedrijf tegenwoordig. En een van de dingen die nu van belang is, Ben & Jerry, dat is een onderdeel van Unilever, maar is een heel, ja, klinkt gek, een links onderdeel. Het bedrijf wordt geleid door mensen die een politiek linkse kleur hebben. Dat ligt dus heel slecht in de Verenigde Staten. En Unilever weet dat en heeft dus gezegd, nou, we moeten jullie een beetje minder vrij laten in jullie uitingen. En dus heeft nu de co-founder van Ben & Jerry gezegd, nou, wij zouden graag los van Unilever komen. Wij willen weg. Kunnen jullie ons niet apart wegzetten of verkopen? Dus dat zijn wel dingen die bij Unilever spelen. Nou, als we dan kijken naar Unilever, gisteren 4,5% winst. Vandaag voor beurs staat hij nu op 0,02% verlies. Hij stond net even op winst. Dus dat is interessant dat dat bedrijf dan, dat aandeel, nu op 0 zelfs, dat het eigenlijk veel beter loopt als de rest. Dat komt omdat het zo behoudend is, omdat het natuurlijk met name voedsel is. En, heel belangrijk, ze produceren heel veel lokaal. Dus ze hoeven niet te importeren wat ze in Amerika verkopen, want het wordt daar ook gemaakt. Hetzelfde geldt dan voor Europa. Dus er gaat heel weinig, relatief heel weinig van hun producten, gaan heel de wereld over. Dat is natuurlijk gunstig als er zo'n importheffingenoorlog komt. Dus daar zit dan een mooi puntje. Kijken we eventjes naar het bedrijf zelf, naar wat cijfers. Dan zien we dat de market cap, het bedrijf is waard 156 miljard. Officieel 181 miljard waard. Daar staat wel enterprise waarde. Dus dat betekent dat het dan goedkoper zou zijn dan. Maar de koers-winstverhouding op dit moment 25 is hoog. 18 voor volgend jaar. PEG ratio 3. Het is geen goedkoop aandeel. Kwaliteit betaal je. Unilever is nu eenmaal wel kwaliteit. Laat dat duidelijk zijn. Hè? Daar weten we allemaal. Nou, kijk, return on equity 29,4% is ook heel erg hoog. Dus wat dat betreft is het ook helemaal geen slecht aandeel. De omzetgroei 1,6% is niet aanzienlijk. De winst is wel flink gedaald. En ze hebben dan een schuld van 32 miljard. Terwijl ze 7 miljard cash hebben. Maar er is een vrije kasstroom na belastingen van ruim 6 miljard. Dus dan is die schuld van 32 miljard helemaal geen probleem. Het dividend is bijna 3%. Dat is netjes. Dus dat is ook een teken dat ze keurig de kasstroom in de perken houden en de aandeelhouders gewoon belonen met een 3%. Dus dat is helemaal geen slechte zaak. Er is een short positie, maar die valt ook heel erg mee, 0,08%. Dus dat is echt heel weinig. Het is gewoon een degelijk bedrijf. Ja, dan is het wel zaak om eventjes naar de koersgrafiek te kijken. Je ziet die bovenste lijn, dat is de koers, de slotkoers van gisteren. Die onderste lijn is een lijntje wat ik getrokken heb. En die heb ik bewust getrokken. Die heb ik hier getrokken in de gap. Dat zien we hier net onder de dal wat toen is gezet. Hier ook weer een laatste gap. En ik vind het een heel mooi stop-loss moment als je dat doet. Dus 61,96 is wat mij betreft heel dicht op de huidige koers. De stop-loss, maar dan wel end of day. Dus pas aan het eind van de Amerikaanse handelsdag en om 9:30, tussen 9:30 en 10 ga je kijken waar staat hij. En dan vind ik dat je pas de volgende handelsdag na 4:30 moet kijken waar staat hij dan. Als hij dan nog onder de 61,96 staat, dan zou je wat mij betreft er weer uit moeten stappen. Dan is toch die doorbraak omhoog die we hier nu zien, hè, die is dan weg. Nou, ik had ook nog iets lager een lijntje kunnen trekken. Want er loopt hier dan een mooi punt, zo hier. Dat zie je dan, voordat ze naar boven verschoten, zie je hier ook zo'n mooi punt. En dan zie je ook dat dat op meerdere plekken is dat een beweging geweest. Je ziet hier de bodem, dat was hier ook de bodem. En hier was het eigenlijk het topje, maar hij ging nog verder omhoog. Hier zie je een bodem, hier zie je de gap, hier zie je de top. Hier heeft hij niet gehaald, hier is hij 1 keertje naar boven geweest. En hier schoot hij er ineens boven. Dus dat is op 60,01. Nou, zeg even 59,95. Daar ligt ook een steun. Daar zou je dan ook een stoploss kunnen leggen. Als je zegt, ja, ik vind een paar dubbeltjes eronder, vind ik echt even iets te kort op de bal. Ik ben bereid om ook een 5% verlies te leiden. Dan zou je dus net onder de 60 ook een stoploss kunnen leggen.
Ik raad aan om die niet in het systeem te leggen, maar die puur te onthouden en te kijken naar de slotkoers en dan de volgende dag als je instapt. Maar dit is geen beleggingsadvies. Je moet zelf je keuze maken en je analyse doen of dit aandeel iets voor jou is. Ik vind zelf, maar goed, dat ben ik, dat in deze marktomstandigheden met enorme onrust en we weten niet wat de dag van morgen gaat brengen, nou morgen zaterdag, maar maandag en verder, is het toch wel verstandig om wat meer naar kwaliteit, naar degelijke bedrijven, degelijke en structureel winstgevende bedrijven te gaan, zoals een Unilever dat wat mij betreft is. En nou weet ik wel, het is gewoon duur, maar ja, dat wat ik al zei, dat heb je met kwaliteit, dat is gewoon wat duurder. En die degelijkheid, die betaal je dan ergens mee. Het voordeel is gewoon dat je wat minder kans maakt op enorme koersbewegingen. Maar dat gezegd hebbende, als we naar hier kijken, we stonden in 9 september afgelopen jaar op 65 en we stonden op, 15 januari stonden we op 54. Dus er zijn wel bewegingen en ook hier zie je de laatste tijd, dus vanaf 18 februari tot nu, zie je ook van 54 tot 62. Dus er zijn wel bewegingen. In dit geval was het omhoog, maar we zijn dus net omhoog doorgebroken wat mij betreft. En vandaar dat ik zeg, ja, dan vind ik dit nu even interessant. Gaat dit verder omhoog, dan profiteer je even mee. En dan is het wel de vraag, wanneer stap je weer uit? Tot waar gaat dit? Ja, dat weet ik natuurlijk ook niet. Je kan dan heel goed, wat mij betreft, de winst laten meelopen en dan een stop-loss onderleggen. Bijvoorbeeld 1 euro onder de hoogste slotkoers. Dan weet ik, dat is niet heel veel verschil, maar het is natuurlijk een degelijk aandeel. En dan ben je er ook uit op het moment dat hij eventjes terugkomt. En ja, goed, als je dat hier ziet, hier zie je toch een behoorlijke lange stijging, zonder dat hij meer dan 1 euro terug is gegaan. We zijn hier van 56, nou hier zie je, even kijken, ja hier 1, nou dan zou je 1,5 euro, als je dat zou doen hier, dan had je die hele trip omhoog kunnen maken. Had je 1 euro gezet, dan was je halverwege er al uit geweest. Maar dan nog heb je een aardig stukje winst gemaakt van een 47 tot 55. Dus in die zin was dat nog steeds niet slecht geweest. Maar hou dus een stop-loss aan van, nou ja, je kan euro of dollar zeggen, je kan ook $1,5, dan zit je ietsje veiliger. Doe je $1,5, als je dan terugkijkt, dan ga je toch al een flink end terug voor wat betreft de verliezen. Hier zie je dus dat je op 1 dag is die natuurlijk heel erg flink bewogen. Is hoog begonnen en laag geëindigd, maar herstelde weer snel. Ja, we zijn dus nu op weg omhoog. En pak je winst als je die hebt in deze markt. Want het is nu niet, ik verwacht nu niet dat die zo'n enorm lange stijging echt omhoog blijft gaan. Maar nu zie je gewoon dat mensen naar kwaliteit om willen schakelen. Dat zagen we al eerder, dat zien we nu. En ik denk dat wat dat betreft, als we het naar een jaar zetten, dit kan wel eens een beweging gaan worden die in ieder geval hier overheen gaat en verder trekt. Want deze onzekerheid maakt dat beleggers een heleboel aandelen even niet willen hebben. Zelfs Apple gooien ze gewoon fors uit. En dan is het toch wel zaak om aandelen te pakken die mensen wel willen hebben. En die sprong die hier is gemaakt, die is wel aanzienlijk. Die geeft toch wel aan dat er erg veel aandacht voor dit aandeel is geweest. Evelien, er zijn er vragen. Ja, ik zie inderdaad een vraag. Een persoon die eigenlijk totaal uit de aandelenindustrie gaat. Dus dat zijn vraag is het nu wel degelijk het moment om aandelen te kopen, in eenderd welke sector, en eventueel naar een ander financieel instrument overstappen? Ja, als ik kijk naar het grote plaatje van mij, ik heb 4 pijlers waarin ik beleg. Dat is cash, dat is vastgoed, dat is leningen en dat is aandelen. Dan neem ik op dit moment winst in mijn vastgoed en mijn aandelen. En dat gaat naar cash. En cash is wat mij betreft goud en zilver. Dus dat is waar ik nu mee bezig ben. Ik vind ook een crash, zoals we dat nu even zien, als we dat een crash noemen, 5% zijn we nu vandaag ook weer omlaag aan het gaan, is voor mij fantastisch. Want ik heb dus goud en zilver in cash als het ware. En ik zit dus te wachten totdat ik goedkoop weer aandelen kan gaan kopen. Maar ik verkoop nooit al mijn aandelen. Dus het is ook zo dat ik zeg van als je dan nu iets zoekt, je wilt toch in aandelen zitten, je wilt het opwaartspotentieel wel hebben, dan zou ik nu even in kwaliteitsaandelen gaan zitten.
Maar ik ben nu eigenlijk mijn posities in aandelen. Als ik winst heb, dan pak ik die winst. En dan gaat het dus naar vooral cash. En hetzelfde doe ik op dit moment in vastgoed. Dus in die zin, het is niet logisch als je nu al echt uit gaat breiden in je aandelenportefeuille. Dat is niet de weg. Dus wat dat betreft een hele goede vraag. En ik hoop dat daarmee ook mijn antwoord ook duidelijk is. Dat ik ga natuurlijk hier aandelen bespreken. En bespreek het best mogelijke aandeel wat ik dan op dit moment zie. Dat ik denk van ja, ga dan daarin. Maar in het grote plaatje zeg ik ja, ik zou nou meer cash willen hebben en winst te nemen. Dan dat ik echt vol aandelen zou kopen. En welke signalen zou jij dan op de beurs willen zien om toch die pijlers terug eventueel meer naar aandelen te laten wegen? Ja, een van de dingen die we nu zien is dat de koers-winstverhouding, ook van Unilever, maar ook van andere bedrijven, nog steeds veel te hoog is. Dus aandelen zijn over het geheel genomen overgewaardeerd. Dat houdt dus in dat structureel gezien je dus nu eigenlijk winsten moet nemen. Want we gaan terug, welk moment dan ook, we gaan terug naar een gemiddelde of zelfs naar onder dat gemiddelde van hoe is het gewaardeerd. Dus aandelen zijn gewoon nu duur. Net zoals vastgoed in Nederland nu duur is. En ik zie nu zelf, ik zit natuurlijk met mijn vastgoed in Detroit. En ik zie 200% tot 300% winst op mijn vastgoed waarvoor ik het heb gekocht. Maar ja, dan is het nog steeds daar heel erg goedkoop wat mij betreft waar ik zit. Maar in Californië en in Florida, daar zie je dat die vastgoedmarkten veel te hoog gewaardeerd zijn. Dat is niet vol te houden, zeker niet met deze onzekerheid. Dus in die zin is het dus logisch om in het algemeen aandelen en vastgoed nu te verkopen, omdat het gewoon te duur is. En dus naar of leningen of naar de cashposities te gaan. Oké, perfect. Super uw analyse. Dat was het voor de vragen. Dan rest mij nog u een zeer fijn weekend te wensen, ook alle kijkers thuis. Hopelijk een zonnig weekend en dan zien we elkaar volgende week terug. Dag. Houdoe.